en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag heb ik weer een adventskalender unboxing voor jullie. Zijn jullie er al klaar mee? Laat het me weten als jullie er klaar mee zijn. Ik denk ook dat dit voor nu de laatste adventskalender gaat worden. Volgens mij komen er ook geen meer binnen. Maar mocht je er toch nog eentje willen zien, let me know. En als je er gewoon genoeg van hebt, zeg maar gewoon Sarah, kap nou met de adventskalenders. Gewoon weer terug gaan naar je normale video's. Dan begrijp ik dat ook volkomen. Ik ga vandaag de adventskalender van de Easy Paris unboxen. Ik ben echt super benieuwd. Vooral omdat de adventkalender van hun concurrent Douglas zo afschuwelijk was. Oh my god, ik kan niet eens verwoorden hoe slecht die make-up adventkalender was. Dat was echt de meest slechte kalender die ik ooit in mijn leven heb unboxed gewoon. Dus ik hoop dat deze wat beter gaat zijn. Ik wil niet te veel ervan verwachten, want ja, dan word ik weer misschien teleurgesteld. Dus ik ben gewoon heel erg benieuwd wat hier allemaal in gaat zitten. Dit is de Only You adventkalender. En Only You is het huismerk van de Easy Paris. Dat is gewoon een make-up merk die van hun is. Dus ja, we gaan gewoon kijken wat hierin zit. Het is ook weer een relatief betaalbare kalender. Dus ben je al benieuwd en vind je de video nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met de video. Ik zal beginnen met te vertellen over deze make-up look. Want dan hoef je dat niet meer te vragen. Voor deze ooglook heb ik dit paletje gebruikt van Be Creative Makeup. Heel mooi paletje. Dit is de Sparkle Away Palette. En op mijn lippen heb ik deze matte liquid lipstick op van Pixi. Echt een prachtige rode kleur. En dit is in de kleur Berry Beauty. Hij is niet heel fel rood. Hij is een beetje iets minder fel, maar hij is nog wel mooi roodachtig. Ik weet niet echt precies hoe ik de kleur kan beschrijven, maar ik vind het echt een prachtige kleur. Oké, genoeg over mijn make-up. Laten we beginnen met de adventkalender. Dit is dus de Easy Paris Only You adventkalender. Het is gewoon een normaal formaat. Niet heel erg groot, niet heel erg klein. Hij is wel een beetje aan de lichte kant. Dat valt mij wel gewoon gelijk op. Ik vind de verpakking heel leuk met dit strikje. Ik vind het echt gewoon een mooie verpakking. Hier achterop staat wat er allemaal in zit, maar dat wil ik niet zien, want ik wil worden verrast, zoals bij elke adventkalender. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik heb hun kalender van afgelopen jaar ook unboxed. En volgens mij was die gewoon best wel oké. Dus ik hoop gewoon dat deze ook gewoon oké gaat zijn. Want dat is wel fijn, want dan heb ik niet mijn geld verspild. Ik heb hem niet gehad in PR. Oh, mijn wekker gaat. Ik heb hem niet gekregen in PR of zo. Ik heb er gewoon voor betaald. En als je de kalender ook wilt, ik zet beneden in de beschrijving een linkje. En dan kun je hem ook bestellen als hij tenminste leuk is. Maar dat gaan we zien. Dit is een adventkalender met weer volgens mij gewoon 24 vakjes. Volgens mij wel. Dus het is de bedoeling dat je in december elke dag een vakje openmaakt. 1 december dus vakje 1. En zo werk je naar 24 december toe. Tot aan kerst. Dus dan heb je elke dag een leuke verrassing. Maar ik ga gewoon vandaag de hele box unboxen in één keer. Dus dan kunnen we gewoon allemaal zien wat hierin zit en of je geld waard is. Als je niet wilt weten wat erin zit, bekijk deze video dan vooral niet. Oké, jongens, laten we hem gaan openmaken. Je hebt hier zo'n strikje, dus ik ga ervan uit dat je hem gewoon daar moet openmaken. En dan als je hem openmaakt, is dit wat je ziet. Het is weer zo'n kalender met gewoon vakjes erin. En dan moet je het gewoon openmaken. Is wel weer funest voor mijn nagels, maar wat even. Bij een betaalbare kalender verwacht ik niet heel veel kwaliteit. Maar op zich vind ik de kwaliteit voor de prijs gewoon best wel goed. Het is gewoon een oké verpakking. I like it. Dus we gaan dit gewoon even allemaal unboxen. Laten we beginnen met nummer 1. Waar is nummer 1? Hier is nummer 1. Ik hoop niet dat alles heel klein gaat zijn. Want hij is best wel licht en niet heel erg groot. Dus ja, maar we will see. Ik denk dat de kalender een beetje omhoog is geschoven. Wacht. Hij moet omlaag. Oh my god. Ja. Nou is er wel iets. Dit is een bruisbal volgens mij. Voor een bad. Ik heb geen bad, maar oké. Oh nee, het is helemaal geen bruisbal. Ik ga stuk. Ik praat zomaar onzin. Dit is een rond balletje. Ik dacht even een bruisbal, maar dat is het niet. Dit is een lipbalmpje. Dat is cute. Een Only You lipbalmpje. I like this. Dit vind ik cute. Hij is ook zo lekker klein, handig voor in je tas. Ik heb altijd iets voor de lippen bij in mijn tas, want ik heb droge lippen. Dus door de dag heen smeer ik het dan altijd in. Dus zoiets is daar ideaal voor. Hij ruikt niet per se lekker of zo. Hij heeft niet per se een geur. Oké, dit vind ik wel cute. We gaan verder met nummer 2. Nummer 2 is hier. Een potloodje of zo. Volgens mij is dit gewoon een zwart oogpotloodje. Ja, oogpotloodje. Een klein zwart oogpotloodje. Of ja, klein. Hij is niet heel klein, maar hij is wel kleiner dan normaal. Kijk, hij is gewoon zwart. Ik heb echt al 100 zwarte oogpotloodjes. Dus deze gaat in de winactie. Alles wat ik niet hou of gewoon niet wil, niet kan gebruiken of whatever. Gaat of naar mijn moeder of in een winactie. De volgende winactie komt in december. Dus stay tuned. Nummer 3 is hier. Een klein kwastje. Oké, een klein Only You kwastje voor je blush, voor je poeder, voor whatever jij het wilt gebruiken. Ik heb al genoeg kwasten, dus ik hoef die niet. We gaan verder met nummer 4. Die is hier beneden naast de kerstboom. Deze is iets groter.
Oeh, bronzer, contour, wat is dit? Duo bronzing paletje. Oké, dat is leuk, kijk. Dit is een bronzing paletje met twee verschillende kleuren bronzer. Eentje is iets meer donker warm en de andere is meer cool tone. Volgens mij is hij gewoon mat, maar ik zie wel een hele lichte glans. Dus I don't know. Maar ik vind het wel leuk, want ik vind het ook leuk dat er twee kleuren in zitten. Want dan kunnen meerdere huidskleuren er gebruik van maken in plaats maar één kleur. En dan kan de helft van de mensen het niet eens gebruiken. Dus dit vind ik wel gewoon een leuk product voor in een adventkalender. Waar is een 5? Oh, hier. Hier is 5. Die is ook weer best wel groot. Ik ben benieuwd. Ik ga die open. Oh my god. Oh, volgens mij is het een lipstick. Een roze matte liquid lipstick of een lipgloss. Eén van de twee. Lipgloss. Een felroze lipgloss. Hij is wel echt super roze. Oh my god. Ik ga hem swatchen. Ja, het is echt een hele felroze lipstick. Dit vind ik leuk. Oh my god. Deze kalender is tot nu toe best wel gewoon leuk. Veel beter dan die van de Douglas. Nummer 6 is hier beneden. Die is best wel klein. Ik denk puntslijper. Oh nee. Geen puntslijper. Dit is een pigment. Oh nee, creamy eyeshadow. Ik denk heel de tijd dat ik weet wat iets is en dan is het gewoon totaal niet. Creamy oogschaduw in een beetje een bronzy kleurtje. Dat is leuk. Kijk, dit is de kleur. Een beetje bronzy-achtige kleur. Echt wel gewoon een kleur die veel mensen zouden gebruiken. Ik vind dit echt een hele mooie kleur. I like it. Er staat verder geen kleurnaam op of zo. Het is gewoon een beetje rosé, bronzy, whatever. Maar dit is echt zo'n kleur die men echt gebruikt in plaats kleuren in adventkalenders doen die niemand gebruikt. Is dit wel iets goeds? Dit is tenminste een kleur die gewoon mensen kunnen gebruiken. Ik ga nou heel dat shade gooien naar die andere kalender. Gewoon puur omdat ze gewoon mij mijn geld hebben laten verspillen aan bullshit. Waar is 7? Ik kan 7 gewoon niet vinden. Toch? We zijn toch bij 7? Volgens mij wel. Ik praat hier alsof je kunt terugpraten met mij, maar oké. Hier is 7. Zo, deze is een beetje langig. Ik denk ook iets van een potloodje. Oh nee, een kwastje. Ik heb het weer verkeerd. Klein kwastje, ja. Dit is een beetje prul. Dit gebruikt echt niemand weer, maar ja, yeah, whatever. We gaan verder met nummer 8. Nummer 8 is hier in de hoek een kleine vierkantje. Oh, leuk! Een kleine oogschaduwpaletje. Oh my god. Kijk, een klein nude oogschaduwpaletje. Ideaal voor everyday. Voor gewoon een neutrale soft glam looks. Enige wat ik wel weer minder vind is dat alles glanzend is. Als er nou één kleur mat was geweest, had je hier tenminste echt een hele look mee kunnen maken. Maar ja, pak gewoon een bronzer, een matte bronzer of zo. Doe die gewoon een beetje in je crease en dan deze. En dan heb je gewoon een leuk lookje. Dit vind ik leuk. Nummer 9 is hier. Wat is dit dan? Dit is een puntenslijper. Dit is de meest aparte puntenslijper ever. Deze is raar. Hij is zo rond. En je moet dan zo hieronder punten slijpen. Oké, dat is wel echt heel apart. Ik had niet verwacht dat dit een puntenslijper zou zijn. Ook weer handig om te hebben altijd toch. Nummer 10 is hier. Ook weer een potloodje. Maar hij is grijs volgens mij. Een grijs oogpotloodje of zo. Ja, oogpotlood. We hebben een grijs oogpotloodje. Wel een aparte kleur. Ik denk dat veel mensen zo'n kleur echt nog niet hebben. Nummer 11 is best wel groot. Altijd als een vakje groter is, dan maakt dat mij enthousiast. Want dan heb ik het gevoel dat er iets goeds in zit. Maar misschien ook niet, hè. Misschien heb ik het gewoon helemaal mis. Ja, ik heb het mis. Dit is volgens mij gewoon zo'n spiegeltje. Oh my god. Ja, dit vind ik altijd echt prul. Dit vind ik altijd echt dom. Ik was enthousiast voor niks. Nummer 12 is hier beneden. Oh, volgens mij is dit zo'n grote lippenpotloodje. Ja, Jumbo Lipstick. Oeh, de kleur is ook mooi hoor. Kijk dan. Swatchen. Ook weer zo'n fel roze kleur. Ik ben niet echt van het fel roze. Ik hou echt van heel veel verschillende kleuren lipstick. Ik vind ook heel veel kleuren mij staan. Maar fel roze is één kleur die ik eigenlijk nooit aanbreng op mijn lippen. Maar ik vind het wel echt een prachtige kleur. En ik denk dat veel mensen hier wel blij mee gaan zijn. Nummer 13 is hier. Iets ronds. Misschien weer zo'n creamy oogschaduw. Ik moet echt gewoon stoppen met raden wat iets is. Want ik heb het al gewoon de hele tijd verkeerd. Blush gel. Dat is leuk. Het is zo'n creamy blush. Ik hou van creamy blush. Ik vind de kleur ook mooi. Dit is de kleur. Een beetje een oranje peachy cream blush kleur. Ik vind het echt leuk. Ik gebruik best wel vaak cream blush. Dus dit vind ik wel leuk. Alleen is hij wel heel klein. Dit is de kwast die ik altijd gebruik voor cream blush. En ja, maar ik vind hem wel echt leuk. I like it. De kleur is ook gewoon mooi. Dit is echt een kleur die ik gebruik. Zie je dit? Echt heel mooi. Het is ook een beetje een glanzende blush. Een beetje glittertjes zie ik er doorheen. I like it. Deze ga ik zeker wel gewoon proberen. Er staat ook weer geen kleurnaam op volgens mij. Nee. Ik heb echt geen idee waar ik ben. Nummer 14. Ook weer best wel groot. We hebben nog een opvulartikel. En dat is deze wel. Ik vind het wel heel leuk dat hij zo rood glitterig is, maar ja, veilen en zo vind ik altijd echt helemaal niks. We gaan verder met nummer 15. Die is hier een beetje langig. Niet heel dun, maar wel lang.
weer zo'n jumbo potloodje, lippotlood. Dit is echt een kleur die ik wel gebruik, gewoon echt rood. Ik zal hem weer even ernaast swatchen. Kijk, een hele mooie rode kleur. I love it. Ik hou altijd van rood. Vooral rood op de lippen vind ik altijd heel erg mooi. En zo'n product is heel erg makkelijk. Je brengt gewoon heel snel aan op je lippen en je bent gewoon klaar. En dat vind ik altijd heel erg fijn. Dus I like it. We hebben er nu twee in twee verschillende kleuren. Nummer 16 is hier beneden. Deze is een beetje kleinachtig. Dit is een klein sponsje. Een gezichtssponsje. Oké. Ook handig toch? Hij voelt op zich wel gewoon goed aan. Hij is gewoon lekker zacht. Hij is wel echt heel klein. Welke was dit nou? Oh, dit was 16. Dus we gaan nou verder met 17. 17 is hier. Weer een oogpotloodje volgens mij. Heel deze kalender valt uit elkaar. Oh my god. Ja, dit is weer een oogpotloodje, maar nou in het goud. Dus nou hebben we goud. We hebben een zwarte en we hebben zilver. Waar is die nou? Oh, hier. En zilver. Dus we hebben nou drie verschillende soorten oogpotloodjes. Ik hoop wel dat het nu klaar is. We hebben nou wel genoeg oogpotloodjes. De volgende is nummer 18. Nummer 18 is hier aan deze kant. Wauw, een matte liquid lipstick. Ook rood. Dat vind ik echt heel mooi. Dit is een matte liquid lipstick volgens mij. Ja, liquid matte lipstick staat erop. Er staat verder ook weer geen kleurnaam op of zo, maar hij is gewoon rood. Ik wil hem even niet swatchen, want ik wil hem in de winactie doen. Want ik heb echt een heleboel rode lipsticks. I don't need anymore. Dus deze ga ik in de winactie doen, maar ik ga er gewoon vanuit. Hij is gewoon rood, dus ja, dat hoef ik niet per se te swatchen. Oké, we gaan richting het einde. We zijn nu bij nummer 19. Die is best wel klein weer. Dit kleine vierkante vakje hier beneden. Een dom haar. Haar elastiekje, oh mijn god, hier moeten ze echt mee ophouden. Nou, wel twee in ieder geval. Dat vind ik dan wel weer leuk, dat ze er wel twee hebben gedaan. Ik gebruik ze altijd wel hoor, want ik vind dit heel fijn, want dit maakt niet zo'n dingen in mijn haar. Zo'n hobbel, of hoe het ook heet. Weet je wat ik bedoel? Als je een staart in doet en dan je haar weer loslaat, dan heb je zo'n hobbel in je haar. En dat doet deze dus niet. Dus dat vind ik altijd wel fijn. Nummer 20 is hier. Oh my god, we hebben gewoon een make-up spons in de vorm van een boompje. Ik weet niet of dit echt heel handig is om te gebruiken, maar ik vind het wel echt heel cute. Maar het slaat echt nergens op. Nummer 21 is hier. Ja, weet je wat? Deze nog alleen maar. Dit is volgens mij ook weer een lipgloss. Ja, een licht roze lipgloss. Heel mooie kleur wel weer. Ja, dit is een kleur die mij iets meer aanspreekt. Want die is iets minder fel roze. En daar hou ik van. Ik hou altijd mee van, ja, een beetje nude kleurtjes. Kijk, dit is de kleur. Een mooie licht roze kleur. Kijk ook het verschil met die andere. Die andere is echt best wel fel. En dit is meer een nude kleurtje. I like it. Ik vind het mooi. Nummer 22 hier. Oh, een Jumbo Stick Eyeshadow oogschaduw. Ik vind dit soort oogschaduw altijd super fijn. Dit gebruik ik altijd heel vaak. Als ik gewoon even snel wil opmaken en toch een klein beetje oogschaduw op wil, dan breng ik dit gewoon zo aan, smudge ik het een beetje zo uit en dan heb ik gewoon een hele ooglook zonder heel veel moeite. Dus dit is altijd echt best wel handig. I like it. Ik vind de kleur ook heel erg mooi. Het is zo'n bronzy glanzende kleur. Zien we dit? Het is wel een beetje cool tone. Het is niet echt een hele warme kleur, maar ik vind het wel echt een prachtige kleur. I like it. Dit is echt altijd super handig. Oké, nog twee te gaan. Nummer 23, die is hier. Oeh, we hebben een highlighter. Dat is leuk. Kijk, ook echt een hele prachtige champagne-achtige kleur. Illuminating highlighter poeder gewoon is dit. Dit is echt de kleur die ik zou gebruiken. Dit soort kleuren staan mij heel erg mooi. We gaan verder met de allerlaatste. Vaak is de laatste de beste, maar niet altijd. Maar ik hoop het wel. Wat is dit? Is dit voor je haar? Volgens mij wel. Kijk, dit is een soort van speldje voor in je haar of zo. Op zich is dit wel cute. Hij valt. Oké, nou, dit is dus wat het is, soort van. Oké. Dat is wel apart. Dit had ik echt totaal niet verwacht, maar ik vind het wel leuk. En dan is hij helemaal klaar. Adventkalender helemaal leeg. Dit waren de 24 vakjes. Nou jongens, dit was oprecht best wel een leuke kalender. Voor slechts 20 euro krijg je echt best wel veel make-up. Dit is ook echt ongeveer een beetje wat ik verwacht als ik 20 euro betaal voor een kalender. Veel, veel beter dan van hun concurrent Douglas, waar ik iets van 30 euro heb betaald voor een super slechte kalender. Dus deze is het echt wel waard. Ik vind het echt wel een leuke kalender. Als je niet te veel geld wilt besteden, is gewoon 20 euro een prima bedragje voor echt wel een aantal leuke dingen. Heel veel was ook make-up. Dat vind ik wel fijn, want als ik een make-up advent kalender koop, wil ik ook gewoon echt veel make-up zien. En dat was ook echt. Alles is ook gewoon best wel groot. Gaat allemaal best wel lang mee. En je hebt ook heel veel verschillende dingen. Je hebt highlighter, je hebt liquid lipstick, je hebt lipgloss, creamy oogschaduw, normale oogschaduw. Je hebt echt van alles. Dus ik vond dit echt best wel een leuke kalender. Vooral voor de hele lage prijs. Dus ik raad
raad hem zeker aan. Als je hem wilt, er staat een linkje beneden in de beschrijving. Kun je hem gewoon makkelijk bestellen. Superleuke kalender. Laat me ook weer weten wat jullie van de kalender vinden. Vond je hem leuk? Of had je toch iets van, ik vind hem toch niet echt heel erg leuk? Laat het me weten beneden in de reacties. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!